Het is lekker druk in het distributiecentrum van deze online watersportwinkel. Duizenden pakketjes worden hier klaarmaken voor transport door het hele land. Dit is Fabian. Hij werkt hier en bestelt wat online voor u, zodat we zien kunnen hoe zijn bestelling verwerken wordt. Zodra ik op bestellen druk, gaat het eerst in onze database en die wordt weer opgehaald in ons distributiecentrum. En dat gaan we nu even bekijken. Ik heb net een bestelling geplaatst en die komt dan hier binnen in het systeem. Wordt hier opgehaald en klaargezet voor de orderpicker, zodat hij weet welke artikelen hij op gaat halen. En bij Nathalie verschijnt dat nu op de tablet. Zij ziet daar waar ze heen moet rijden om de juiste spullen op te halen. Nathalie is een orderpicker. Zij ziet alle bestellingen bij elkaar. Elk product heeft zijn eigen productlocatie en code. En op basis daarvan kunnen we precies vinden waar het product ligt in het magazijn. Dit ligt op B38202, in pad B. Ik moet nu een product van Fisher Price pakken. En die ligt op D25103. De code vertelt dus wat alles leidt. En heel soms wordt het verkeerde bordenscore gepakt. Dat gebeurt wel eens. Op de tablet zien ze wel altijd de afbeelding plus de locatie waar ze moeten zijn. En dat is dus al een beetje een dubbele check dat ze wel het goede artikel pakken. Ook bij het inpakken moeten ze het artikel nog 2 keer scannen, voor het ook verzonden wordt. Check, check, dubbelcheck. Precies. In de stellingen van Nathalie liggen spullen die een heel soort verkocht worden. En daar is het makkelijk bij kist. Nick werkt bij de hegestellingen. Hier liggen de spullen zo heeg opstapelen dat ze alleen nog met een heegwerker pakken kist. Er liggen hier wel 15.000 artikelen. En elke keer leidt er wat oors. Vandaar dat die codes zo wichtig binnen. Zo vindt Nick heel de boppen in makkelijk de nagels zet. De bestelling gaat nou in een bak naar boppen, dat de inpakafdeling is. Alles wat je besteld wordt, hast u morgen in huis. Die snelheid, daar is Nederland best uniek in. Ja, we zijn hartstikke verwend, want in veel landen is dat helemaal niet zo normaal. Dat is in Duitsland is helemaal niet gek als het zomaar 3 dagen duurt voor je een pakketje hebt. Waarom kan het in Nederland zo snel? Nou, Nederland is niet zo heel erg groot. We hebben goede wegen, alles is gewoon goed bereikbaar. En ik denk ook als je eenmaal ergens aan gewend bent, dan wil je ook niet meer anders. Dus als het snel kan, dan moet het ook snel voor de klant. Deze bestelling is hartstikke klaar. Nog even scannen voor de dubbelcheck. In de dozen. Die wordt op maat snijden. Deksel en adres erop. En dan is het pakket klaar voor de postbezorger. Vond je dit filmkanaal extra leuk? Druk dan even op het tompje en vier het net te abonneren op ons kanaal.